Goedenavond. Wij zijn hier nu in Kessel en we gaan ons voorbereiden op het TVK. En achter ons stuurt je het PNM, hoe we ook moeten zingen. Dus dat is wel chic. En wat gaan we doen, Kim? Nou, wij gaan hier oefenen voor de eerste keer met de danseressen en we hebben er heel veel zin in. We zijn hier nu aan het repeteren. We zijn op je milestone en we zijn op dit moment in het zingen. Want ik wil vast love